Belgische insiders kopen massaal eigen aandelen. Mijn naam is Brian, partner bij House of Finance en Columbus Group. En in deze beursflash gaan we het hebben over een recent signaal die we hebben opgepikt bij de Belgische bedrijven. Wat is het signaal? Wat kunnen we daaruit leren? En hoe kan dat de toekomst vormen? Daar gaan we vandaag dieper op in. Om te beginnen, Jeff Colruyt heeft een persoonlijke titel een half miljoen euro aandelen aangekocht van Colruyt zelf en het bedrijf Colruyt 3,2 miljoen euro. En Colruyt kwam uiteraard dit jaar niet zo goed uit de beursdalingen die we gekend hebben. 39% waardeverlies. Dat was toch ook wel hun diepste punt sinds een zeer, zeer, zeer lange tijd. Nu, gezien de dalingen, schat het bedrijf toch wel in dat de toekomst er rooskleuriger gaat uitzien dan het de afgelopen tijd heeft gekend. Ook Dieteren, waar voorzitter Nicolas Dieteren zelf en zijn vrouw 1,7 miljoen euro aan aandelen hebben aangekocht, maar ook andere bedrijven zoals De Keuning, Ter Beke, Xior, WDP ook wel dezelfde trend hebben gedaan. Nu, wat betekent het als bedrijven eigen aandelen gaan aankopen? We kunnen dit zien als een signaal van waar de beurs zich vandaag bevindt. Een voorbeeld is wanneer dat het bedrijf zelf inschat dat de dalingen nog verder een tijdje zal duren, gaan ze uiteraard geen eigen aandelen aankopen. Wanneer ze echter beginnen te zien dat het dal bereikt is of stilletjes aan bereikt wordt, dan zien ze dat ook zelf als een koopmoment. Nu, we hebben het al gehad over koopmomenten. Wanneer is nu een goed moment? Wanneer is het nu geen goed moment? Wel, we hebben uiteraard geen glazen bol, maar we kunnen hier wel heel goed uit afleiden dat het mogelijk vandaag wel een goed moment is om in te stappen. Het is hoe dan ook een zeer goede strategie als belegger om bedrijven aan te kopen waarvan de CEO of de voorzitter zelf eigen aandelen nog maar pas gekocht heeft. De reden hiervoor is dat dat wekt vertrouwen. Het wekt heel veel vertrouwen als de voorzitter of de CEO zelf met bedrijf of een eigen naam aandelen aankoopt. En vertrouwen gaat zich ook kunnen weerspiegelen in de koers. Dus niet alleen kan je hierdoor meegenieten van de stijgende trend door meer vertrouwen dat de belegger krijgt in dit type aandeel. Ook heeft het een breder effect waarin dat we dit ook in andere markten kunnen terugzien. We zien bijvoorbeeld terug dat er verschillende handelingen worden uitgevoerd, dat stilletjes aan de bodem toch maar aan het vormen is. Dus de vraag is nu, gaan we verder de recessie in? Zijn we toch richting de stijgende lijn aan het gaan? Dat kan ik jullie vandaag niet vertellen. Wat ik wel kan vertellen is dat dit zeer goed nieuws is voor de belegger en dat het toch wel bepaalde koopkansen kan bieden. We gaan het bij deze beursfest kort houden. Volgende week zie ik jullie heel graag terug. Uit jullie gewoonte ga ik jullie vragen deze video te liken, te delen zelfs. En ik hoor ook wel graag jouw mening. Wat doet dit in jouw beleggingsstrategie? Wat gaat u hiermee doen en vooral hoe schat u hierin de toekomst? Bedankt voor het kijken en tot volgende week.